Dinsdag trok de optocht door IJsselstein. En tijdens de Venraadse optocht maandag mochten zij de felbegeerde Pilahaas Cup mee naar huis nemen. En dat was voor de wagenbouwers een hele eer. Ja, gewoon een mega feestje. We hebben gisteravond echt volledig op de plaat gegaan. Het was echt superleuk en ja, het was al 5 jaar geleden dat we hem gehad hebben. En zeker in het jubileumjaar, 6x11, was het gewoon keileuk om hem nou weer met IJsselstein te nemen. En hoe gaan jullie ervoor zorgen dat jullie hem volgend jaar weer winnen? Nou, dat is dan gaan we gewoon weer stinkende best doen met weer een andere wagen. En dan zien we het wel. En dan is het, ja, het is gewoon een spelletje. En we doen allemaal ons best, maar dat doen andere bouwclubs uit andere kerkdorpen en Venray zelf ook. En het is gewoon, we moeten vooral niet vergeten dat we de vastelovend samen maken. En dat is één groot feest. En dat is vooral, als we dat maar in ons achterhoofd halen, dan komt het allemaal goed. Hoe is nou de concurrentiestrijd? Ja, die is er wel degelijk. Ik bedoel, we gaan allemaal naar Venray toe om door de Pilahaas Cup weg te slepen. En iedereen doet zijn stinkende best daarvoor, maar het is erfgoed wel, het is gezonde concurrentie. We gunnen elkaar, we zitten straks ook weer met de optochtcommissie van Venray, er zitten alle kerkdorpen bij. Zitten we straks toch wel gezellig met allen aan tafel in de vergadering, gewoon even evalueren hoe het gegaan. En dat is wel de verbroedering die we dan hebben, dat we zeggen van gezonde concurrentie is goed en daar blijft het ongeveer bij. Is het afgeleid worden, je kunt er niet meer in worden, het kummetje is dan op te zien. De ramen beslagen, het is gezellig druk, en als ze het willen, geef al niet van de kruk. De Polonaise, is het nou wat kap, en wil je wat bestellen, je kunt niet bij de tap. Dit is pas vanavond niks te gek, alles kan, dan moet het toch nog toe, dan weet er wel alles van. Het is, waar het heutje is om op te bezien. Hangen de bieren in het raam en je kunt er niet meer in worden. Het heutje is om op te zien. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Is het afgeleid worden en je kunt er niet meer. Lot, oh God! Ho, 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 ja, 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 ho, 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 ja. Want die pilsjes, die staan weer voor elkaar. Die zet me gieren, daar krijg ik toch weer zin van. Dit is vastelavond waar ik zoveel van haal. Nee, ik ga liever naar een dorp dan op vakantie. Dan zie de mensen, die vinden mij dan dwaas. Maar op vakantie, dan krijg ik weer de kans niet. Maar blijf ik dus, dan ben ik echt een roze haas. We gaan mee met deze donderdag naartoe. We gaan al hossend en dansend naar de kroeg toe. Hoe treden jullie nou hard op als politie? Gewoon een kwestie van veel oefenen. Ja. En hoe nog meer? Want we hebben allemaal instrumenten en dan doet eerst iemand op een harde toeter blazen en dan is iemand de dirigent en dan doet hij zo en dan moeten wij muziek gaan maken. Ik heb een stapje in de kop, dat maakt me gek van vastelavond. Dat zet de morgen, zet de week, zet de dag op een rie. Het is nu nog 180 dagen, maar door de dag denk ik alleen aan de avond. Want vanavond mogen ik gewoon slapen en als ik wakker werd, breng een dag korter bier. Maar wachten en wachten was de lomende gedachte, want dan zijn we weer bijeen. Dus we tellen samen af in 3, 2, 3, 2, 1. Ja, na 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 na.
dagen, de zinger draait op volle toeren. Nog 40 dagen, last Christmas doet dat iedereen. Nog 22, 21, 20, het blijft maar doeren. Tel de uren, doordat de 3 dagen vastgelopen is en ik helemaal happy ben. En nog maar wachten, en maar wachten, vastgelopen liggen achter, want dan zijn we weer bijeen. Dus we tellen samen af in 3, 2, 1. Ja, na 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 na. We tellen af. Ja, na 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 na. We tellen af. Nog 80 dagen thema van de wagen de dag. Nog 70 dagen alvast maar een bongelak. Nog 60 dagen gewoon de ganse dag al af. Weer tellen af. Nog 40 dagen de kerstboom met confetti versierd. Nog 40 dagen alvast maar eens de keil gesmeerd. Nog 30 ging de wekker, maar gaat lekker af. Weer tellen. Dat is niet de bedoeling. Het ze die jurk, als ze 25 jaar op zolder hangen, dan laten ze nou zien, zeggen ze, oh fijne stof. Ja, je moet er kijken wat een fijne stof eruit komt. Ja, heel fijn zo, nog 35 jaar, gewoon niks gereden. Als de dag vliegt net zoals wij, tikt de tieten, kan ons neus voorbij. Met de roze wolk van mij in het verschiet, is het zaak dat geen earth vandaag geniet. Op weg naar bergen, blijven we in de vlucht vandaag. Een verliesje vastelovend, zelfs een tijgerwind riep haaf. Op weg naar bergen, blijven we earth vandaag. Goede volgas alles geven dan. De vriendschap voor het leven dan. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het buffet. Goede feesten. Goede iedereen je kind zitten. Je gaat niks meer te winsten dan. Je moet hem op de zee. De zedels voor zich weer. En verrekt is goed op wit. Dat is zo'n man zijn verjaardag zit per ongeluk voor dit. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de dier is de belt en de in de kroeg vertelt dat die afstand schimmer met de vaste lovensdag ook geldt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan duurt ze gebeten uiteraard. Stuur ze vaste lovens als ik kan. Goede feesten, goede volgas alles geven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het buffet. Goede feesten, goede iedereen de kind zitten. Ik ga niks meer te winsten ten. De goede droppen zee, de zedels voor zich weer. Stem kapot, de vuurt gaan smugen storm. Mijn verstand zit stop, mijn gevoel wil blijven gaan.
Want een deurzakdraad is sterker dan de pien. Vastelovend, ik wil nergens anders zien. Vastelovend, ik wil nergens anders zien. We gaan nog even tot we gans alleen hier staan. Nog even tot de zon wint van de maan. Met vastelovens niet naar huis toe. Binnen blijven gaan. Toch nog even is gedaan. Blik verrooid, ik vecht mijn tronen weg. De opgespaarde slot in het Noordweg. Nog één zucht, nog één keer vol de riem. Vastelovend, ik wil nergens anders zien. Vastelovend, ik wil nergens anders. Wat zijn jullie aan het uitdelen? Allemaal Peter Prins kaartjes. En hoe vinden jullie dat om dit te doen? Leuk. Ja, heel erg leuk. De jury had de lastige taak om alle deelnemers te beoordelen. Nou, met gireren letten we vooral op hoe het eruit ziet, actualiteiten, is het een leuk thema, maar ook dat ze meedoen met het publiek, dus dat ze het publiek erbij betrekken. Dat vind ik zelf het belangrijkste. En de gaten, mogen die vallen? Ja, daar kun je soms niet onderuit. Mensen willen hun act doen en soms duurt dat een beetje langer en dan krijg je een gat. Dus het is minder gezellig, maar het hoort er gewoon bij. Hé, wat wil je dan? Verdomme. Ja, wat moet hij hier? Hè? Een beetje sportjes. Wat moeten jullie hier? Hè? Een beetje met rust laten ons hier, hè? Kan ik jullie wat vertellen? Ja, jullie hebben gisteren Leunen geholpen, heb ik begrepen? Ja, dat klopt. Leunen had problemen met de wagen. Die hebben de jeugdwagen was verregend en kapot gewaaid met hun eigen optocht in Leunen. En toen hebben we op een gegeven moment ze een oproep gedaan aan de andere kerkdorpen van hebben jullie nog iets staan? En we hadden nog een verhuurwagen staan en die was toevallig beschikbaar voor gisteren. En toen hebben we dus gewoon, die hebben ze naar Leunen gebracht en die hebben daar een eigen feestje met gebouwd. En gisteravond is Leunen dus even bij ons op het feest gekomen. En dan hebben we daar een erg lekkere schaal met worst en kaas van hun gekregen. En dat was gewoon superleuk. En dat is ook waar het hem gaat. Elkaar helpen en samen er een leuk feest van maken. Zeg je dat de helft van de wereld van ons is? Weet het niet precies, maar als het klopt is het niet mis. Steken we 50 cent van iedere gulden in de test. En nog een kwartje van de rest. Misschien dat we er zien zolang de wereld nog bestaat. Dat er zelfs hoe dit te liggen aan ons ten onder gaat. Spreppig om te huren, want dan leven we nog lang. Dus voor een doosje weer niet fijn. Als we kapot gaan, niks. En zelfs al breken we de nek, we zullen nooit en doe het weer opstaan. Want we zijn gek, want we zijn gek, hartstikke gek.
mensen ons op. Maar ik geloof niet dat de gekheid door die mogen wordt gestopt. Want wat we zien en hebben is viraal besmettelijk. Altijd weer schijt goed in te lik.